omheen, man. Ja? Kom sukkel. Sukkel, loop je heen? Nee. Zeg jij dan? Oh, suk! Ja, sukkel. Hallo. Maar dat zou je willen. Dat zou je willen. Nou, nee! Zijn er genoeg? Sukkel? Nee, dank je. Ja, nou, stuk is genoeg. Daar komen we ook niet. Ik heb het lampje uitgevonden op de telefoon. Ja. Hoe heet je dit wel? Dat liep Brandstad. Ja. Ja, en deze? Ja, dat weet ik. Brandstad. Ik werk hier aan de Ja. IPF. Oh, dat is kind ook. Ja. Je loopt nu een beetje te grens dan, hè? Het lijkt op Ira